Goeie. Ik ben Rob Valteen. Ik kom uit Zwitserland en ik ben al 27 jaar in Amsterdam. Op mijn 20ste ben ik verhuisd naar Amsterdam om te studeren. Ik studeerde op dat stuit met Herman Krebbers violen aan het conservatorium. Het idee was om maar een jaar in Amsterdam te studeren, maar al na 3 dagen voelde ik mij als een vis in het water in Amsterdam. Ik kreeg al gauw een baan bij het Koninklijk Concertgebouworkest en dat had mij ook zelfs gewoon voldiend. Later heb ik psychologie studeren en ben ik psycholoog geworden. En zo'n 2001 werkte ik op dat meid. Ik ga eens neer in Friesland wennen. Hoe ben ik bij het Fries kwam en bij Friesland kwam. Ik had een Frieske boervrouw en die hield in mij zijn dat het voor Slijn onmogelijk was voor een net-Fries om Fries te worden. En al helemaal voor een die uit Zwitserland komt. Nou, je hoeft maar 1 keer zien mij te zeggen dat het net mogelijk is. En dan wil ik alleen nog maar 1 ding. Dat is dat ding. Dat zei, ik ha heel gauw een Fries boek gekocht, een zelfleermethode, en ik ha het leerd toch alle jaren verschillende manieren. Vooral toch het meidwaan op allerhande wijzen. Gewoon praten met mensen. Nou heb ik een beetje het idee dat ik wel ouder inwacher ben. Net insteende dat ik dus nooit in Friesland wennen ha. En mijn hobby's binnen het cabareten, reedrieden. Ik had de Alverstijdentocht op rieden in het jaar dat de tocht krekt net teruggieën. Ik houd van muziek. Ik speel je trompet. En ik houd van het leren. Nou, mensen, ontjen.